opening van het academisch jaar is eigenlijk de officiële start van het studiejaar. Daar komen alle medewerkers bij elkaar, alle studenten en die vieren eigenlijk de start van het nieuwe jaar. Ja, het onderzoek is voor een universiteit als de Universiteit Utrecht heel belangrijk. Naast onderwijs is onderzoek eigenlijk de wortel van ons bestaan. Maar waar we vanmiddag over hebben gesproken is dat het onderzoek voor allerlei theoretische doelstellingen belangrijk is, fundamenteel onderzoek. Maar dat het ook heel belangrijk is dat wij onderzoek doen voor de problemen van de mensen in de stad. Voor grote problemen in Europa, voor grote problemen in de wereld als klimaatprobleem. Er is vanmiddag veel gesproken over feit en fictie en dat heeft erg veel te maken met wat we zien om ons heen, dat mensen veel van hun feiten, van wat ze vinden, halen van social media, halen van internet. Terwijl dat vaak geen dingen zijn die bewezen zijn, die waar zijn. En dan ontstaat de vraag, wie heeft eigenlijk gelijk? Heeft de wetenschap gelijk of heeft internet gelijk? Heeft social media gelijk? Heeft Facebook gelijk? Nou, die vraag, wat is eigenlijk waarheid? Wie heeft gelijk? Daar hebben we vanmiddag ook heel erg bij stilgestaan. In lijn met wat we tijdens deze opening hebben besproken en om het niet alleen bij goede voornemens te laten, starten we vandaag het project met Duik. Ik probeer dat alvast te schuiven, want ik had dit onderschat. Ik voel me langzaam gemarginaliseerd op dit bord. Maar de Utrechtse Internetcourant, dat project start vandaag, waarbij Duik vragen ophaalt bij Utrechtenaren en Utrechtse wetenschappers. Ik word langzaam afgebroken. Maar ja, dat gaat allemaal goed. Utrechtse wetenschappers op die vragen met grote regelmaat gaan antwoorden.